Hallo, meneer Frans Maasik. Dat is een bekende naam. Ja, dit is iedere keer een verrassing hoe de tactiek afgestemd moet worden met de persoon die openmaakt. Goeiedag, mag ik een vraag stellen? Ja, dit is een stratenplan waar ik kan zien welke straten ik gehad heb, welke ik nog moet doen, zodat ik voor 18 maart iedereen gesproken heb die hier op deze kaart woont. Ik heb ook 30 jaar bij het waterschap gewerkt. Afvalwater gezuiverd. Ook in 93 en 94 met die watersnood meegeholpen. Dus de West was de vrees. Precies. Dus ik zou het heel fijn vinden als je 18 maart met de waterschap... stemmen. Ja, dat zou ik heel fijn vinden. Hij stemt niet. Ik heb nog niet een bedrijfsbeheer pleuren. Oh, wat is dat jammer. Ja, het is, ik hoor iemand de trap afgaan naar de keuken. Eigenlijk is het ook best wel spannend. Want ja, 10% vinden minder leuk en 10% vinden vervelend. Hallo, is papa of mama thuis? Ja. Ja? Pap of mam? Ik wou niet meer eigenlijk dit jaar op de VVD gewoon stemmen. De waterschappen zien zo onbekend. Oh, hier gaat de deur op. Goedendag. Goeiedag. Hallo. Hallo. Terwijl ik in de VVD-aanhanger altijd ben geweest. Mag ik een vraag stellen? Ja, Ja? dat moet. Maar als ik uit het vak kom, Daar kom ik. dan zondig ik nog eindelijk hier. Ik stem op dingen met die goede snor. Mocht ik bedenken, dan geef ik het even een keer. Dat is politiek, hè? Altijd blijven lachen. En slim kijken, dat kan ook helpen. Oh ja. ziens. Hoi. Sorry, moet ik heel even storen?